Het is midden in de nacht. Het is midden in de nacht en ik bevind mij in een middelgrote stad in Nederland. Goedemorgen. Mooie pandabeer heb je bij je. Mooie pandabeer. Maar alsof ik het zelf niet ben, hoor ik mijzelf schreeuwen tegen de barman en de laatste gast die nog aan de bar zit. Nog één woord, jongen. Nog één woord. Batman die heeft Robin, en Samson die heeft Gert, en Bassie die heeft Adriaan, en Ernie die heeft Bert. David heeft Goliath, Bonnie die heeft Clyde, Van Koten heeft Pie, en Jekyll die heeft Hyde, en Norman en Waarde, en Witteman heeft Pauw, en Acta heeft de Munnik, en ik heb jou.